Sinds in de vrouw zei ik wel eens een keer wat oorst wandelen. Wij eens een keer met z'n tweeën naar een excursie te gaan. Nou, ze zei, waar was het heen? Nou, ik zei, door een slakkenkwekerij. Toen had ze me aanzien, hoe komt ster bij? Ik zei, nou, ik heb eens een keer een stukje zien op televisie hoe slakken. Ik zei, ik wil gewoon zien. Ik ben toen met z'n tweeën naar Greenswest, naar een vrouw. En dan gingen we praten en dan hebben we de slakkenexcursie dingen bij haar. Maar toen zei die vrouw, je hebt mazzel, want morgen komt er waarschijnlijk hier. Die zal het oornemen. Ik zei die vrouw, ik zou oornemen. Ik zou wel net nieuwsgierig wezen, maar we praten over of wat. En voordat we er hier kan een hooi en hier heel wat ze opnemen. Nou, ik ben altijd nog timmerman. IJsmeester van een kunst- of schaatsbaan. En slakkenkweker. Het past op een of andere manier. Het past er bij me. Waarom? Ik kan die net uitlezen, maar er wordt me heel soort vreemd van, wist ik riek van hij? Ja, ik ben hartstikke riek. Net financieel. Je krijgt een heel soort rust. Kost me oren mensen in aanraking. Maar het verriekert in leven. We zitten nu ongeveer op zo'n 10.000 slakken. We hebben een lietse 1000, 2000 grutten. En dan is de bedoeling dat we ze verkocht hebben aan restaurants, particulieren, zelfconsumptie. Ik maak die dingen zelf ik nog wel. En je ze wel eens honger? Ik heb ze ervoor nog nooit hoor. En de eerste keer dat ik ze kreeg, vond ik ze net lekker. Dat was ik eerlijk te zeggen. Ik zou zeggen, je moet het leren eten. Het is, de kist het net vergelijken met vis of met een stukje vlees. Er zit een aardsmaak om. Ja, wat is een aardsmaak? Ja, een champignon bijvoorbeeld. Wat ben je nou aan het doen? Hij is nou de saus denk ik wat mooi is van bij de asperges. Want we hebben straks even wat van je om te proeven. Want je moet al even slakken proeven, want de 6 bier met escargot is wel eigenlijk een tophit. Maar goed, je moet het eerst proeven, want ik kan wel van nooit praten, maar dat werkt vaak net. Daarom hebben we er een goede kok bij, mijn ma Danny. Ja. En die maakt er wat lekkers van. Dus ik hoop dat je me straks het litter smaakt. Nou jongen, ik zou zeggen, smakelijk eten. Ja, nou... Laat het u smaken. Heeft een tips? Gewoon beginnen. Wees net te bleu. Ze bieden net meer. Daar zit ik nog nooit in. En dan heb je wat lekkers. Ja. En wat vind je ervan? Kies nog een jerpruin. Nee? Maar smaakt prima. Goed zo. Ja, absoluut. Goed zo. Dat zei ik net een reclame voor. Nee, dat hoeft ik net.